Het is even heel wat oorzaaks, vazen en kopjes. Skippen van keramiek. Kunstenaar Tilman Meijer is er ook dwaande bij de opbouw van zijn expositie. Fascinerend toch massaproductie van uw geword en de rol van skippen hierin. Zelfs werkt hij daarom extra. Ik heb een boot, daar kunnen bijna 1000 containers op. Daar ben je echt een maand mee bezig. Dus als er een fout is, dan ga je gewoon door. Die boten en ook die containers, die zijn eigenlijk vol van fouten. Die zijn allemaal scheef, scheuren zitten eraan, verkleuringen omdat de gereedschap niet schoon was. Als je dat gewoon maar toelaat, dan ontstaat er eigenlijk een soort realiteit. Hè? Want in echt hebben die dingen ook maar voor die krassen en deuken. Ekkel gebeurt er heel tijd meer automatiseren in de skip veert. Als het erop aankomt, bloot het mensenwerk. Als dat ding op zee is en dat is gewoon slecht weer, dan blijft het gewoon mensenwerk tegen de natuur. Dan helpt je niemand. Als daar gewoon een probleem is, dan kan je niet zomaar de ANWB bellen of de helikopter laten komen. Je bent dan echt in contact met de natuur en daar gaan ook continu dingen mis. Ja, dat is inderdaad nog heel actueel hè, Ja, hier in het noorden. Daar zie je dat dan toevallig hier voor ons huis. Maar als je naar de statistieken kijkt, heb ik toevallig al gelezen, dit soort dingen dat gebeurt bijna elke dag. Hè. Bijna elke dag is er een ongeluk op zee. Het is niet altijd alles mooi, hè. Zeg maar, het verval is absoluut een onderdeel van het plaatje. En dat wordt hier in onze mooie westerse wereld graag een beetje weggepoetst, maar het is er.